In uw huis wordt elke dag gemiddeld zo'n 10 tot 15 liter vocht geproduceerd. Het meeste vocht komt van mensen, dieren of planten die in de woning leven. Ook bij het koken, douchen en het drogen van wasgoed komt veel vocht vrij. Als vocht te lang in uw huis blijft hangen, ontstaat er schimmel. Schimmel is niet alleen lastig om weg te krijgen, maar het is ook slecht voor uw gezondheid, voor uw meubels en apparatuur. Het is dus erg belangrijk om uw woning goed te ventileren. Een gezonde luchtvochtigheid in huis ligt tussen de 50 en 60%. Als dit hoger wordt, kunt u dit vaak zelf al merken. De muren voelen bijvoorbeeld vochtig aan of de ramen beslaan snel. Als de luchtvochtigheid in huis te hoog is, kan er schimmel ontstaan. Zorg er daarom voor dat u schimmelvorming voor bent. Dit scheelt een hoop werk en draagt bij aan een gezond klimaat in uw woning. Een paar tips op een rijtje. 1. Zorg ervoor dat er altijd frisse lucht uw huis binnen kan komen. Dit kan door ventilatieroosters open te schuiven of door ramen op een kier te zetten. Zo kan de vochtige lucht worden ververst door drogere lucht van buiten. Dit werkt ook als het regent. 2. Ventileer extra voor het slapen gaan. Als uw slaapkamer te vochtig is, kan het vocht dat u verliest tijdens uw slaap onvoldoende verdampen. 3. Zet de thermostaat 's nachts laag op ongeveer 15 graden en overdag op minimaal 18 graden. 4. Ventileer goed tijdens het koken. Zet uw afzuigkap tijdens het koken op de hoogste stand of zet een raam open. Vooral als u op gas kookt is extra ventileren erg belangrijk, omdat hierbij veel zuurstof verloren gaat. Blijf tot minstens een kwartier na het koken goed ventileren. 5. Laat tijdens en tot minstens een half uur na het douchen uw raam openstaan. Maak de wanden en vloer van de douche goed droog met een douchetrekker en handdoek. 6. Droog uw was bij voorkeur buiten of gebruik een droger. Laat u uw was toch binnen drogen. Zet dan een raam open zodat de vochtige lucht kan ontsnappen. Wilt u meer informatie of wilt u alle tips nog eens rustig nalezen? Bekijk dan onze folder over ventileren. Deze vindt u op onze website www.wonenlimburg.nl.